Leef Dreumels en Dreumelinnekes. Goedenavond met elkaar. Het is weer zover. We zijn alweer met de derde avond bezig van de zittingsavonden. En we praten al over de 31ste zittingsavond. En het is een avond die de gegarandeerd zal knallen. Ik wil toch enkele mensen hier weer welkom heten. En wie het welkom heten, begin ik op de allereerste plaats. Heer, jullie Leef Dreumels en Dreumelinnekes, allemaal van harte welkom. Ook de pers, de lokale omroep, Rosa, ik zie ze filmen, dus af en toe moet even zwaaien naar boven, maar als het is te storend is. Dan wil ik ook natuurlijk welkom heten de jongens hier achter mij, dat zijn de jongens van de Rood van Elf, die de prins het hele jaar bijstaan. In moeilijke tijden, maar ook in de fijne tijden zien ze ook gegarandeerd door. De Rood van Elf onder leiding van hun nieuwe leider, Hai Marcellus. En ik verzoek al direct die jongens van de Rood van Elf, die schonkkeils, even plaats te maken. Want ik meen toch wel dat we even een applaus mogen geven voor de mensen van de Buncommissie. Want die hebben hier iets fantastisch hier voor jullie getoverd. Want hier is een nejetski gegeven aan de schitterende decorheer. Een applaus voor de Buncommissie. Zeer zeker moeten zo'n mensen ook eens een keer even onderstrept worden dat die toch wel geweldig veel werk doen en dat allemaal belangeloos. Ik wil ook welkom heten, natuurlijk onze ceremoniemeester. En normaal stonden er twee dansemarietjes bij. En die dansemarietjes, Sylvie en Yvonne, die zijn al wat bezig aan het voorbereiden voor het volgende onderdeel. Maar ceremoniemeester Leo, van harte welkom. Daar natuurlijk de twee gezworen kameraden van de prins, Frans Herraats en Jo Hoebers, de adjudanten. En we eindigen natuurlijk bij de hoogste, in de hiërarchie noemen ze dat heel netjes, maar de hoogste is nog altijd zijn koninklijke doorluchtigheid. Maar dan moet ik toch één ding vooraf zeggen, we hebben ook nog een hele mooie prinses bij staan en ik wil die eerst even noemen. Prinses Tony, die ik zo dadelijk, ja, dat is mede hier gegund om die een blunk te mogen geven. Prinses Tony. Ja, en dan, helaas, het is toch iemand zo, het is toch een man die in de top stiert. Zijn de koninklijke doorluchtigheid, Prins Piet I. Daarom wil ik ook vanaf deze plaats natuurlijk alle artiesten die allemaal van Horsterbodem zien, die vanavond optreden, die wil ik heel veel succes en sterkte toewensen. Maar ik ga me nou in de kwartslag omdraaien en ik richt me hier tot de Hofkapel, want die Hofkapel wil ik toch iets meer van vertellen. Voor die Hofkapel zat er door de Multaler. En we weten allemaal, de Multaler zijn verleden jaar ermee gestopt. Ze zijn ter ziele. Maar ik vind toch wel op zijn plaats dat we even iets meer vertellen over die Multaler. Want de Multaler en de Dreumel, die geschiedenis, dat loopt parallel met elkaar. 30 jaar, misschien zelfs langer zelfs, hebben ze met elkaar opgetrokken. De zittingsavonden, de pronkzittingen of de zittingsavonden, we kunnen ook zeggen de boerenbruiloft, de muzikale omlisting tijdens de optocht. Dat is steeds gebeurd door de jongens van de Multaler in goede samenwerking met de Dreumel. En ik vind toch wel even op zijn plaats dan toch een heel hartelijk applaus voor die Multaler die ter ziele zien. Dat klinkt natuurlijk heel treurig van ter ziele, maar uit die as, daar is iets tevoorschijn gekomen. Uit die as is verrezen, ja, de Hofkapel. En die Hofkapel, het zou doodzonde zijn geweest als we van die Multaler niks van overgebleven waren. Nou, hier zitten enkele, gelukkig er weer bij, ervaren muzikanten en ook enkele jonge muzikanten die op elkaar hebben gegooid, die de laatste monden zich de noten de box hebben gewerkt om het repertoire in te studeren. En de Hofkapel is er, die heeft er gisteravond gestaan, die heeft er eergisteravond gestaan. En ik ook vanavond ben ik er overtuigd van, ze zullen weer zien, de Hofkapel onder leiding van Ger Goebbels.
Ik wens natuurlijk ook de Hofkapel heel veel succes en heel veel sterkte toe met hun debuut. Dan wil ik zo dadelijk ook die Hofkapel verzoeken om de Hochzeids, ik moet het goed zeggen, de Zillertaler Hochzeidsmars in te zetten. En bij die mars, daar werd ook gevraagd aan de uittrekkende groep heer om plaats te nemen op hun zetels. Maar voordat we plaats gaan nemen op de zetels, ik heb gisteravond een klein zinnetje voorgelezen en dat wil ik nou vanavond ook doen. Ik zou even willen vragen, even goed nadenken wat ik nou vertel. Vanavond zal ik genieten van alles wat er is. Ik ga blinden over beginnen. En ik zeg alles vanavond, ga ik de humor van inzien. Want humor, dat verzacht. Humor ontduurt. Zoals de zon de ijspegels doet smelten en verwateren. En er is terwijl, ik moet gerust zeggen, er is geen beter medicijn, geen betere remedie dan de humor om te zorgen dat we lang en gelukkig mogen leven. Vast en over samen! De Hofkapel onder leiding van Ger Gubbels. Dankjewel, Hofkapel. We gaan over met het eerste onderdeel van deze prachtige avond. En het eerste onderdeel is zo dadelijk de seniorendansgarde die aan de prins en aan jullie allemaal, het is ook een pronkzitting, de gardedans zullen brengen. Ceremoniemeester Leo zal dadelijk onder de klanken van de buurtmars die dames gaan ophalen en jullie kunnen allemaal al klappend de dames verwelkomen. Buurtmars alstublieft.
Onze dansgarde, zo zeggen we dat, onze dansgarde, die bracht de gardedans. En de gardedans is natuurlijk in allereerste plaats bestemd voor Prins Pieter I. Want het is ook een pronkzitting en ze hebben gepronkt, deze jonge dames. Die Horster Drummerlinnekes, die hebben schitterend gepronkt. Want kijk eens wat een mooi in die pekjes allemaal. Het is oogstrelend om naar te kijken. En dat mag wel eens een keer onderstreept worden. De pekjes en die kostuums allemaal, dat werd kosten nog moeite en gespaard. Ze stonden altijd even mooi op. Deze dames stonden hier mooi op. Ze hebben ook weer schitterend hier een mooie gardedans gebracht. En ik dacht toch wel dat er een speciaal applaus nog wel ervan af kan. Applaus nog voor deze jonge dames. Als ik terug ga in de geschiedenis, en dan ga ik ongeveer 200 jaar terug. Toen leefde er een man, die heette Napoleon. En Napoleon, die had zijn troepen en die stuurde zijn troepen naar het front. En die jongens hadden verdomd geboten aan het front. En een van de dingen wordt aan, om dat op te vrolijken wordt aan, om dan dansen marietjes naar het front te sturen. Om die soldaten weer moed te geven, om die op te vrolijken. Nou, dat hebben deze dansmarietjes ook gedaan, want de Napoleon die erachter stiert in het gele pak daar in die ballonbox, die is zeer tevreden. Hij glimlacht, is tevreden over zijn troepen, of zijn stoottroepen zou kunnen zeggen. Nou, we mogen vaststellen heer, ze hebben een keurig werk verlicht. Horst Drummerlinnekes, fantastisch. Laat het verder gaan zo hè. Succes er ook verder mee. En ik verzoek dan ook hier nog de buurtmars in te zetten. Want deze jonge dames komt zo dadelijk hieronder in de foyer even lekker uitpuffen en kunnen doorgezamenlijk even de Irewien drinken. Gelopen liedjesavond en het wordt al 25 oktober vorig jaar. Zij waren degene die de derde plaats wonnen met het liedje Het liefste mechje, de Wazervotten. Geen seconde kan ik overweten, of gaat er nooit meer over hier. O zwarte kalkjes en de twinkelende uurtjes, ik sluit die vurenvlam als geen zoe laag. De liefste zijn, ik ben je willen lieven, de liefste 3 dagen, dag en nacht. Hij was wel wat verlegen, maar om zich nou is vuur. Als ik straks weer weg je zie, raak ik nimmer overstuur. Toen kwam zo'n heel schoon bloemke, hij was nog wel wat schoon, maar zag toch met je liefste. Ik zing dit lied voor jou. Ik zie een liefste mechje in die leven. Je ziet de mooiste mechje wat bestiert. Geen seconde kan ik overgeten, of dat het nooit meer overwiert. O schone kalkjes en de twinkelende uurtjes, ik sluit ik uren van als geen zoe laag. De liefste zijn, ik ben je willen blijven, de liefste 3 dagen, dag en nacht. Hij was lang goed gebleven, ging eindelijk naar huis, maar bleef aan het prakkezeren. Hoe zeg ik dat strakjes does? Zijn vrouw wou net gaan sloeten, toen kwam hij er krek aan. En zo hij stond naar buiten, deze aria. Ik zie een liefste mechje in die leven, je ziet de mooiste mechje wat bestiert. Geen seconde kan ik overweten, of dat het nooit meer overgeeft. O schone kalkjes en de twinkelende uurtjes, ik sluit de kuren van als geen zoe laag.
liefste zuien ben je willen blijven. Het is de 3 dag, dag en nacht. Jezus, het is de mekje in die leven. Is in de mooiste mekje wat bestiert. Kent ze honden, kan ik overgeten. Of dat het nooit meer overgeeft. O zonder klokjes en wat winkelende uurtjes. Ik zei in uren van mijn scheezoela. Het is de zuien, ben je willen blijven. Het is de 3 dag, dag en nacht. Het is de zuien, ben je willen blijven. Het is de 3 dag, dag en nacht. Dank u wel. Het liefste mekje, de waterpotten. Nummer 4 van de afgelopen liedjesavond. Dan gaan we over naar de nummer 3 van de liedjesavond. En de nummer 3 wordt gezongen door Bianca Hendricks en Pieter Joosten. En ze zullen zingen Uit de Weg. Voor mensen die een koude hand hebben, als je mij klapt, dat buiten dan weer eens heel snel weer aan. Hoe harder, hoe warmer. Ga eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje leeg. Dat is met de carnaval, wat ik er het geval. Ga eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje leeg. Dat kan toch niet, dat is te dol. Mijn lesje moet weer vol. De carnaval duurt ons zo goed, we zien ons gewoon in het bloed. Lekker 3 dagen aan een stuk, het vaste nog eens geluk. We maken dan samen veel. We gaan even gaan zoete mol, en hier ons het drinken te trouw. Dan stellen we gewoon deze vraag. Nou kom op hè. Ga eens even zoete weg, Goed zo. want ik heb mijn lesje leeg. Dat is met de carnaval, wat ik er het geval. Ga eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje leeg. Dat kan toch niet, dat is te dol. Mijn lesje moet weer vol. De optocht in trek door de straat. Ik gooi zoetjes mee in de mond. Langzaam kom ik dan op dreef. De carnaval heb ik zo lief. En sta ik door nog aan de tap, dan drink ik een moer binnensap. Het pilsje dat smaakt niet zo goed, daarvan drink ik weer goeie moed. Begint weer hè. Kom op. Ga eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje leeg. Dat is met de carnaval, want ik er het geval. Ga eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje leeg. Dat kan toch niet, dat is te dol. Mijn lesje moet weer vol. Word ik eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje weer eens leeg. Alweer. Nou is dat met de carnaval. Ja, wel dukker het geval. Ga eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje leeg. Dat is met de carnaval, want ik er het geval. Ga eens even zoete weg, want ik heb mijn lesje leeg. Dat kan toch niet, dat is te dol. Mijn lesje moet weer vol. Goedenavond. Zo, heren zien wij daar. Wij zien de VV'ers, de wakkenvullers, Freelance
vakkenvullers wel te verstaan. Wij vullen vakken op afroep. Je hoeft dus maar te bellen en dan komen wij ze vullen. Wat? Ah, die vakken natuurlijk. Oh. Wij zien er ook al gans opgekleed. Wij gaan van Jan Linders naar het Kruidvat. En van Kuurbe Willem naar een Aldi. Dat is hier op een kop. Zo. Van de Eda via de Hema naar Litjes in de Heerstraat. En door kwakken we het in de vak. En smees, dan gaan we ook al naar Albert Heijn. Maar als we door moeten gaan vullen, dan neem ik mee altijd mijn kleintjes mee. Waarom dat dan? Ja, dat weet het toch wel? Albert Heijn let nog steeds op de kleintjes. Oh ja. Zeg, en weet wie er gebeld heeft? Ja? Van Klabbers. Oké. Weet wel, daar hebben ze al zijn grote lange. Schrootjes en latten. Weet wel, hè? Ja, die hebben veel vakkenvullers nodig. Wat is met dat en grote zaak, zeg? Als we doorheen moeten gaan, dan denk ik dat we juist de fiets meenemen. De fiets? De bakfiets bedoelde. Weet je wat ze er goed kunnen doen? Ja. Een dropping organiseren. Oh ja. Een indoor dropping. Voor hele grote groepen. Want de weg kunnen er niet vingen, of wel? En en echte soep van de afloop hebben ze ook al. Ja. En als je door aan iemand wat wilt vragen, dan gaat hij maar naar Jan. Die stuurt door naar Jacques Ja? en die weet het niet zeker. En zegt, vraag het me even aan Louis. En wie? Onze Louis. Oh ja. Ja, en het personeel, die hoeft ook niks te vragen. Die zitten natuurlijk allemaal aan die soep. Als dat toch maar niet in de soep loopt. Ja, dat is nou net het grote verschil tussen Klabbers en Kuurbe. Bij Kuurbe, daar zitten de schroeven mooi in de bekjes. En bij Klabbers hebben ze alle schroeven los. De negelookhuur en de muurkus. Zeg, en weet je wie er ook gebeld heeft? Ja? Van de gemeente. Afdeling belastingen. Ja, maar wat moeten weten wie nou op de gemeente doen? Hetzelfde als die er elke dag zien. Niks. Maar ja, die had je zich vergist. Die had je zich van die 2 letters nog 1 letter verkeken. Want die moesten zakkenvullers hebben. Oh, ik vind dat wij toch maar een schoon beroep hebben, hè? Hebben we ook. Wij hoeven niet alleen sterk te zien om die vakken allemaal vol te doen. Maar wij kunnen ook nog eens lekker kletsen onder het werk. En dan met een schoon muziekje op de achtergrond. Nou, schoon muziekske. Ja, Ik ben toch blij dat in tijd van die stomme liedjes van de zomer voorbij is. Want ik zeg, als je toch de ganse dag niks anders huurt als kaplaarzen, rubberen kaplaarzen. Ja, ja, maar daar werd ook tureluurs van, of niet? tuurluurs, ik Ja. niet. Oh nee? Ik werd er knettergek van. En dat noemen ze dan housemuziek. Ze hebben in Horst tegenwoordig al houseparties. Och wat.
Ik heb thuis iedere avond een houseparty. Dat zal wel, ja. Ja, Maar toch zitten we maar lekker droog, of niet? gelukkig wel, ja. En de ganse dag fijn tussen de mensen. En er komt er nog eens af en toe en wat vragen. Dat klopt, ja. Hé, want Lis komt er en de mens naar mij toe en vraagt: zeg, Fräulein, waar staan hier de kartoffelen? Ik zeg: wie verkoopt geen pantoffelen? Nee, kartoffelen, zegt de Pruus. Ho, zeg ik. Heb je geen honger? Flapje? Dan gaan ze maar naar het trapje. De kiet. Ik zeg, daar krijg je geen pommes, jong. Grote hoven. Of die deftige madame, die vroeg: juffrouw, waar liggen hier de tandenstokers? Ik zag tandenstokers. Als ze door niet liggen, dan hebben we ze niet. Maar als je nou een pot rolmopsen koopt, waar? Dat was er zeker in van de Goudkust. Dat weet ik niet, dat kon ik niet zien. Daar zou ik nou niet willen wonen, hè. Nee, Dat is toch schoon huis? Dat moet gezegd zien, wou maar ik zeggen. wie te doen bien. Je hoeft toch maar naar de buurman te kijken. En je zit al wat in op de boterham doet. Ja, maar dan moet Walle eerst de schutting stampen. Wat die zich op de boterham doen, Ja, de hypotheek. wat hypotheek. En in het Nederop noemen ze dat jam. Ja, hallo. Nee, laat mij maar een beetje achteraf voeren, uur. Net hoe dit Poolstoor was, in de schoolstroot. Die woont daar nog eens fijn. Ja, maar wacht eens even. Die woont daar illegaal. Wat? Woont die legaal? Nee, juist nee. En toen er van de zomer een flinke hommelschoor kwam, toen wij er maar gelijk een flink stuk goed te geven. Ik heb toch altijd gedacht dat hij beter materiaal had. Ja, maar er wordt toch al verteld waar dat je het af moet breken. Ja, Mechje, zo zit het maar weer. Aannemers hebben kroewagens zat. Opbouwen, afbreken, zo hadden we werk. Weet je wie er ook veel werk had van de zomer? Ja, Die van UVB. Want dat was me toch een heel organisatie met die wielerronde van Horst. ja, dat zal wel. Maar ik vond het toch maar wat schoon om die bekende Horstenaren door rond te zien fietsen. Was het ook. Temke was er ook. En die fietste hard, jong. En had de tank Theo ook in sprint, hè? Oh ja. Die kan haast net zo gauw fietsen als dat hij kan praten. Klopt. God maar bij hem tanken, de lul doet die tank voor. En een blitsen helm dat hij op zijn helm had, wa? Ja, hé. Maar geef hem ook eens ongelijk. Die moet toch ook zuinig zien op zijn koop? Want de hoor is hij al verloren. Maar zijn streek nog niet. Nee. En in een ganse streek kennen ze hem. Of niet, hè? Dat is waar. Weet je wie ze ook overal kennen? Ja. Onze burgemeester. Oh ja. Die was van de week ook nog in de winkel. Oké. Met een Hannes. Ja, dat kon ik niet zien.
Ik vind dat hij dit jaar wel weer een beetje den Hannes is. Hoe komt het door dan nou weer bij? Weet je nog dat er een lektershuisje de lucht even vloog s'nachts? Ja? En dat er toen in gans Hoors en omstreken de stroomhoed viel? Daar heb ik niet veel van gemerkt. Ik sliep. Ja, juist, dat is het hem net. Ze slepen allemaal. Maar als dat nou een paar uur eer gebeurd wordt, en gans Hoors, hij s'avonds al in een zakkenduister gezeten, dan hij onze burgemeester nou de 19.000ste inwoner al lang gehad. Zeg, over kinderen gepraat. Ja, Werden me hier van de week toch een paar kinderstukjes al de weg tussen die schapen aan het gooien? ja, gee wel. Ze durven het ook voor het gelijken, hè? Die snoetkukens. En weet je wat ze zagen? Ja, Mocht dat dan niet? Wie zien de wc-eendjes aan het voeren? ja, en weet wie kunnen het zaakje maar weer opruimen. En dan dat ruilen, iedere dag. Schijt. Gisteren komt er een vrouw en een scholk terugbrengen. Ik zeg, waarom doe je dat nou? En dit pezo juist zo fijn. Ja, zegt ze, ja, mij wel. Maar mijn kerel, nee. Hé, maar dan die vrouw van Prins Piet hierachter. Wat was er mee daar? Die maakte het gans vrij. Stond ze daar, midden in de winkel, met zo'n zwart, sexy, kantige val Wauw. in de hand. Oh. Kijkt ze me aan en zegt ze, als het niet werkt, kan ik het dan ruilen. Ja, daar werkt in Hoors wel meer, nee. Dat is waar. Je bedoelt de rode nemmer die we allemaal gekregen hebben. Ja, dat werkt ook nog niet zoals ze zich doorgaan. Die milieubox, wat? Ja. Oh, maar wat ze daar ook niet allemaal in willen doen, hè? Les, hij er een vrouw Urmeens opgezet. Maar die wou ze niet mee. Ja, maar zegt die vrouw, waarom dat niet? Dat is anders dan een richtige gifschieter. En daarbij duk in de olie ook nog. Zeg, bij ons is de nemmer al zo vol. Er wordt heel wat afgespritst, gesput en gestoven. Dat snap ik nou niet. Ik heb een één flesje onje-klonje zat per jaar. Zeg, en dan word je er toe zag nog een van die afgedragen sportschoen in de vuilnisbak gooien. Ik zag niks ervan. In de nemmer met het grij. Dit is je reinste chemische... Ja, je kunt me zeggen wat je wilt, maar ik vind het toch een gemakkelijke emmer. Ik heb er me hier en door een paar gaten in gejast. En nou heb ik er een schone patatenbak aan. Maar wat doe ik toe? Voor vandaag is het wel genoeg geweest. Morgen, dan doen we wel de rest. Dan hebben we weer nieuwe spullen om die vakken mee te vullen. Heer, dat we dan over O beginnen, loop dan nog maar gauw en een winkel binnen. En als je door dan de vakken weer vol zit staan, dan denkt je maar, dat hebben die twee gedaan. Nou gaan we ons ook tot VV bekieren. Ja, want VV betekent ook vastenavond vieren.
circusrens, gedanst door zijn eigen juniorendansgarde. En wat is het mooi om naar te kijken, naar die elastiekjes. Het is, ja, ik moet wel zeggen, oogstrelend, het is hartverwarmend wat die heer, deze jonge drummerlinnekes hier, echt op toneel heeft gebracht. Het is, ja, één woord, picobello, zo zijn ze dat bij het circus. Grandioos heer voor de juniorendansgarde. Ik zie iemand uit de groep. Ik zie iemand uit de groep. Kijkt al heel angstvallig naar mij. Belinda, kom eens even naar voren. Kom. Belinda, daar is een klein verhaaltje bij. Er is een klein verhaaltje bij. Deze groep zou het gisteravond een beetje met de hand in het hoor. Het hing aan een zierdrutje of deze showdans door zou gaan. Want een van hun groep wordt geblesseerd. Nou, en dan begreep je wel. Ja, hoe moet dat verder? Belinda kreeg het te huren en die zei het heel spontaan. Ja, maar dat is toch geen punt? Ik val in. Ja, maar dat moet nog in 2 uur ingestudeerd worden. Belinda begint eraan. In 2 uur tijd studeert ze dat in, doet met de groep mee over, net alsof het gewoon bij de junioren, maar ze is een seniorendansgarde. Belinda! Ze kijkt me aan zo van wacht maar eens mannetje. Maar ze heeft in ieder geval hard haar kop ingestudeerd, het huurt er zo ook bij. Dit werkt aanstekelijk. Als je zoiets zit, dan werkt aanstekelijk en het is ook aanstekelijk, want het is op dit moment erg in de dansen. Kijk maar eens om eens heen, overal zijn de dansscholen zien volle bak, want iedereen wil keer fit, gezelligheid, sociale contacten. En als we dit hier zien, dan werkt dit zeer aanstekelijk op ons om er allemaal weer ons beentjes van de vloer te bewegen. Drummerlinnekes, juniorendansgarde, hartstikke bedankt. Het wordt mooi om naar te kijken, het wordt echt wel oogstrelend en ik verzoek dan ook de Hofkapel in te zetten. Zo, het belangrijkste zou ik bijna vergeten. Natuurlijk, onze prins heeft een hele belangrijke taak vernomen ook. En hij mocht hier deze jonge dames allemaal een ruurtje op het ruurtje geven. Piet, dit is er al zeer bedreven in. Hij heeft er ook bijna een jaar over mogen doen, om dat heel snel te kunnen. En je ziet het, hij kan het zelfs zonder de smink te raken. En dat is al een kunst. Een applaus op natuurlijk voor onze prinsheer. Deze heer werd natuurlijk zich van hoe het sloven is, maar je doet het heel geel hier. Dat zijn een van die weinige aantrekkelijke dingen van prins zien. Zo dadelijk kregen die jonge dames hieronder ook in de foyer weer het erewientje, dus de heuvels kan zelf te maken. Het natje en het droogje werd keurig verzorgd hier door de carnavalsvereniging de Dreumel. En als zo dadelijk de prins klaar is, dan verzoek ik toch de Hofkapel in te zetten, een halve buurtmars. Want zo dadelijk na die halve buurtmars gaan ze verder met een showdans. En die showdans het Goedemorgen. Dankjewel drummerlinnekes. Tot de volgende keer. Picobello. Halve buurtmars alstublieft. En Leo met de dans op Rietseprijs doen naar beneden. Dank je. Hallo. Hallo. Goedenavond, dames en heren. In het verleden kwam het voor dat artiesten te lang hierboven stonden. Door met de voorzitter van Oscarnavasvereniging persoonlijk ingegrepen en vriendelijk tegen alle artiesten gezegd: Niet langer als 15 minuten op de bühne. leef mensen door mijn oog het volgende verzoek. Alsjeblieft niet klappen. Want wij moeten zo weer opstappen.
Dat is net als als dat bij bussen bussen giet. Alleen maar kijken naar die tijd. Nabbe, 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 Jan, Jan, Janke snapt er echt niks van. Nabbe, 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 Jan, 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 we zien geen bussen, man. De jonge Pedro van Lieshout nam de echo over van de oude Havanel. Het is een publiek geheim dat Havanel nog iedere dag bij de echo komt. Wij twijfelen wie nou de baas is bij de echo. Is zo vrouwke winkelen of kiezen. En gij wilt bellen de 06 line. Gepakt over de echo in de hand. Maar die nummers staan niet in die Horsterkrant. Wie is bij de echo de baas? Wie mende dat Pedro was? Pedro en een schone kel. Maar de baas is nog steeds Havanel. Je ziet hier erg alleen een eenzaam wezen. Contactadvertenties wilde lezen. Gepakt over de echo in de hand. Maar die advertenties stonden niet in die krant. Wie is bij de echo de baas? Wie mende dat Pedro was? Pedro en een schone kel. Maar de baas is nog steeds Havanel. Zulke leuke foto's van schoondames. In de echo stond die niet bij de reclames. Van mooie foto's ving de door in niks. Alleen al de kiekjes van de Loetje Derriks. Wie is bij de echo de baas? Wie mende dat Pedro was? Pedro en een schone kel. Maar de baas is nog steeds Havanel. I-o, I-o, I-o. Van Zerendok kwam Pedro van. Waak, waak, waak. Maar de censuur woont op de schaar. Hoe denkt Politiek Den Haag over Limburg? Wij kwamen erachter in april 1992, de 13e, de nacht van zondag op maandag, 10 minuten voor 3:30. Heel Limburg sleep, nog even. Stille nacht, rustige nacht, Limburg sleep, niks verwacht, lekker slapen, heerlijk zo zacht.
dan het hoes geschud, hard geschud, zwaar geschud. Daar we dan het hoes geschud, wat zou je dat zien? Daar we dan het hoes geschud, hard geschud, zwaar geschud. Daar we dan het hoes geschud, wat zou je dat zien? Een aardschok, een aardschok. Limburg schrok zich toen kapot. Een aardschok, een aardschok. Limburg schrok zich kapot. Niet zo oerend hard, kom in Dalus aangescheurd. Niet zo oerend vlug, kom ze kijken wat die was gebeurd. Limburg doch nog, is dit een vrouw of een hier? Van wat ze toen vertelde, begrepen wegen zier. En wat ihn toen zag, het vergeten van hoe leven niet meer. En wat ihn toen zag, het vergeten van hoe leven niet meer. Laat maar lekker staan, zo wie het zij. Helpen door aan het, Den Haag toch scheidt. Limburg, ik zie jou nog niet staan. Helpen, dat wordt niet gedaan. Limburg, ik zie jou nog niet staan. Helpen, dat wordt niet gedaan. Het is niet gedaan. Wie is er in Den Haag nog te vertrouwen? Wij blijven wachten op die een. Die Limburg altijd beschermen zou. Wij voelen ons verdomd alleen. Die Limburg altijd beschermen zou. Ons Limburg voelde zich alleen. Ieder zwembad, het fort een bubbelbad. Wij hebben ook in zo'n bubbelbad gezeten. En zogen wie of wat er allemaal neven ons zoot. Na dit liedje ga ik nooit meer in een bubbelbad. In een bubbelbad. Nou jong, dan zit er nog eens wat. Het water wordt grauw en gries. Bah, een bubbelbad is zo vies. Bubbelbad. Wij zijn in een bubbelbad geweest. Neven, os en dikke vrouw, dat mens was in een alvouw. Bij een kind kwam wat uit de neus, laat maar vallen, was zijn keus. En een man met zwarte pien en wat kies tussen de tien. Een baby in zijn blote kont, even later zorgde en hupke stront. In een bubbelbad, nou jong.
jong, dan zit er nog eens wat. Het water wordt grauw en gries. Bah, een bubbelbad is zo vies. Bubbelbad. Nou wil ik niet meer in de bubbelbad. Wat te denken van al dat zwiet dat in die bubbels verloren giet. Het liekt wel en een soep erin met lekker vlees van Jan en Mien. En dan dat wundje aan dat knee en een pleister drieft voorbij. Zuivere koffie is dat nee, daarom gewoon weer nooit meer in. In een bubbelbad. Nou jong, dan zit er nog eens wat. Het water wordt grauw en gries. Bah, een bubbelbad is zo vies. Het water wordt grauw en gries. God er maar in, daar zie je, ga nu eens. Een nostalgisch nummer. Als je nog geen 40 ziet, kun je van dit nummer veel leren. Zie je boven de 40, dan zul je veel herkennen. Verleden tijd. De slechter slachte nog aan hoes. Een sok was de beste kloes. Van hard werken ging de niet door. Want je kreegt veel roggebrood. Iedere dag weer mos met worst. Een glasje water voor de dorst. De gerf, de gaffel en de miet, dat is verleden tijd. Waar zien de tijden van vroeger? De knecht, de maat, de harde zwoeger. Iedereen hij werk, ging de keur naar de kerk. De tijd dat niet alles kost. Je wist wat je doen en laten moest. Hoe het moest in het leven, hij de kerk en elders om mij gegeven. Het was en het schonen tijd. Den hou niet meer bestiert. Alleen met kermisvlei. De stoer kreeg de karbenij. De zevende tijd de melkkruk. En ieder hij je even druk. Doens de nobber worden zat. En aan die mensen hadden ook nog wat. Ik denk nou duk met spiet. Dat is verleden tijd. Waar zien het hier van vroeger? De knecht, de maat, de harde zwoeger. Iedereen hij werk, ging de keur naar de kerk. De tijd dat niet alles kost. Je wist wat je doen en laten moest. Hoe het moest
In het leven hij de kerk en elders om mij gegeven. Het was en het schonnentier, die nou niet meer bestiert. Het was en het schonnentier, die nou niet meer bestiert. Dit liedje gaat over onze wethouder Ger Driessen, die meedeed aan het Rad van Fortuin. Het werd voor onze loco-burgemeester het Rad van Onfortuin. Gert Driessen was op de TVB en ik wist te zien. Goeie antwoorden hij niet in. Hij ruimde het veld, hij was geen held, verdiende nog geen ene cent. Want die vragen waren Gerrie onbekend. Gert Driessen doch zien slaagde sloom in het Aalsmeerse veld. En zolang er geen vraag werd gesteld, was hij de grote held. Maar bij de eerste vraag antwoordde Ger wat zots. En Hans van het Ochten brulde: Ger zegt nou toch iets goeds. Ger schrok niet wakker en ik wist het klinkt misschien wel bout. Maar onze loco zien antwoorden bleven allemaal fout. Na afloop sprak Hans van het Tocht onze Ger aan. Klein locootje, wat deed jij in mijn quiz? Je wist geen ene vraag, het was steeds maar mis. Ach, mijn lieve dolletje, zeg het niet tegen Fasolletje. Ik zal weer naar Horst toe gaan en nooit meer zulke flaters slaan. Dag, dag, Lu. Dag, dag, schoon publiek. Bracht de o muziek, geboord in een schooie buurt. Dag, dag, Lu. Dag, dag, het leuk publiek. Gij wordt weer sympathiek. Eer te zingen werden in muur. Eer te zingen werden in muur. We gaan vertrekken. Een neudelspiel. Op het volgend jaar heel weg te zien. En voor vanavond nog veel plezier. Mensen wie waren, ja heel geheer. Dag, dag, Lu. Dag, dag, schoon publiek. Bracht de o muziek. Je wordt in een gooie buurt. Dag, dag, Lu. Dag, dag, leuk publiek. Je wordt weer sympathiek. Eer te zingen werden in muur. Eer te zingen werden in muur. Dag, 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 Lu. We want more. Zie het, ik ga nog wel zitten.
ergert zich wel eens aan iets of iemand. Wij ergeren ons aan heel veel zaken. Cha cha, cha, cha cha, chaka chaka cha, cha cha, cha cha, chaka chaka chaka, cha. Hoor ik mee en erger, het is een hele hoer. Ik wil dat niet verbergen, ik loop door mij te koop. Luister maar, controleurs, belastinginspecteurs, domme bleuters van die studiebeurs, lamzakken, maniakken, hund die de stoep vol kakken, drukke wijk, vrouwen gekwerk, stoers met een te lange prek. Oeh yeah! Ramptoeristen, journalisten, venten tegen mijn fiets aanpesten, slechte on, de file stond, bezoek dat maar niet weg wil gewoon, afvalhoepen, blauwtje lopen, met het ganse gezin in één klier gaan kopen. Hoor ik mee en erg, het is een hele hoer. Ik wil dat niet verbergen, ik loop door mij te koop. Luister maar, halve garen, ganse raren, boren die hun nest ontvaren, flauwe klieren, hoeswerkklieren, carnaval boven de grote rivier. Als ik ziek bezet, verstopte wc, kapotte tv, iemand met een te harde G. Bontjassen, plastic dassen, tuinders met verlichte kassen, smeergeld, rassengeweld, weer een collectant heb je mee aanpelt. Als je ziet bezet of genept, een zangkwartet en een liedje rapt. Ze zeggen wel eens, loop nooit een vrouw of een bus na. Want elk half uur komt er wel weer een ander. Maar dat geldt toch niet voor mij? Kijk maar, ik sta je er alweer alleen voor. En toch kunnen ze van mij nooit zeggen dat ik er niks voor heb gedaan om mijn vrouwke aan den haak te slaan. Alhoewel, ik ben er aan met veel heuk en ogen. Toch kunnen ze van mij... Dat heb ik al gezegd. Mensen, vliemscherpe tango's heb ik gedanst. Op dansavonden voor alleenstaande zat ik een moment. En dan danste ik van die gewaagde, zwoelige schuifelaars op diep ontroerde smartlappen. Op het scherp van de snede. Met een rolrang in het thijs. Begon op zo'n dansavond, de eerste dans met het liedje, mag ik je kijkdoos even zien? Maar bij de kater was voor het laatste liedje. Maar vanavond heb ik hoofdpijn. En scheel van de kop in ging ik op huis aan. Een leeg huis, een leeg portemonnee en een leeg bed. Heb ik er maar voort met een hond in gelaagd. Ik heb zo de Prins Bernhard hond. Met zo'n drinkenstetje tutje om de nek. Was het mijn buurvrouw de hond in bed, dat stinkt toch? Ik zeg, och, dan moet dat bier zich maar aan wennen. Baals voor alleenstaande. Geen kruk stond nog. Ja, ik. Mue in de been, pien in de rug.
En werd er wie door knepen? Alleen mijn neus schoon. Hoe les aan danste ik nog zo'n troge. Dat ging. Zet zit ik mee, denkt hij hetzelfde als wat ik denk? Ik denk het wel. Hoe is het zeggen, wat zit ik in de vieze map? Een vrouwke, ik droomde van. Echt waar, ik heb een tijd gekend dat ik droomde dat er een mooie meid bij mij onder het bed lag. Kijk, 's mergens wat pijn in de nek. Oh, Jupke zit een hoesarts, daar zien we zo vanaf, jongen. Zagen we de puur onder het bed doet. Hoors, mam, die zag het vroeger al. Jupke, je zit een geboren vrijgezel. Ik zeg, zie een ander er dan al zo vroeg bij. Mijn oudste broer, die leert voor vrijgezel. Die is al 3 keer getrouwd geweest. Drie keer al is hij getrouwd geweest. Ik hoorde hem nog tegen onze pap zeggen. Pap, je ziet toch ook jong geweest? Sigaretje, birke, toen is wel eens weggelopen vanwege de meid. Kindjes gemaakt. Oh, zo is pap, zeker moet ik je dat jong, maar niet in een omgekeerde volgorde. Nee, mijn vader lag het niet. Toen ik de eerste avond met een vrouw knoet ging, toen zei hij tegen mij, Jupke, denk eraan. Als je om 11 uur nog niet in bed ligt, dan komt er direct naar huis. Half 3 was het weer. Weer een leeg huis en een leeg bed. Oh nee, die met dat drinkenstadje, die lag er wel in. En ik kan eigenlijk toch alles. Ik kan alles. Ik kan koken, wassen, poetsen. Alleen het bed opsprayen. De hond en het smergens alles. En dan heb ik ozel. En dan moet ik eigenlijk klappertanden. Maar dat gaat ook niet. Het gebeurt en ik bij slopen apart. Lesa, ben ik nog van de traplier afgevallen met gardinenstrieken. Ook ik, mijn buurvrouw, hè, die weet alles beter. Jupke zit zelfs fout, dat moet doen net wie ik, moet boven op de toffel gaan staan. Dat is een knooi, mijn buurvrouw, maar ja, die is ook nationaal kampioen kine. En het neusblad van de stroot, altijd maar de voele westboete hangen. Kijk, en over de Westen hoeven ze mij niks over wies te maken. Tweede week, ondergoed binnenste boete. En daarna was ik ook drek. En ik heb alle wasmiddelen in huis die ze op de televisie voorschrijven. Allemaal. Want ik heb plak zat. En of de kleuren blijven, waar moet ik mee vergelijken? Geel en groen gaat er toch wel uit. Oh, ik doe alles zelf. Ik heb de huiskamer nog beplekt met zo'n verticale strepenbehang. Daar wordt het hoger van, zeggen ze. Ging het ministerie toren er wel krijgen. Mensen, en koken dat is een hobby van mij. Ik kook lekker. Dan ga ik naar deur op 2,5 hanen halen. Want ene ganse kan de krek niet op. Met friet. En dan wilt eten. En de pudding doe ik daar zelf, hè. Uit zo'n papieren pak. Oh, dan heeft Jupke de ganse avond voor zich alleen. En dan begin ik ook lichtig zo in mezelf te praten. Zo, Jupke, van waar heb je zin in? Als je ooit naar Durban lekker ijs ging halen. En dan laat er ook nog maar flinke toets slagroom op door. Zou je ook niet een papiertje schrijven? Mende? Nee, dat onthaal ik zo wel. Mensen, 4 uur later kom ik thuis met een friet.
Ik zeg, had u toch maar op een papiertje geschreven? En de mayonaise vergeten. Ik vertrouw mezelf niet meer. Mijn vertrouwen werd helemaal kwijt. Ik draag niet voor niks listen en een reem. Lesa wou ik nog bij een apotheker. Ik zeg, apotheker, is deze een apotheek? Van nou, ja, zei hij. Ik zeg, zie je daar zelf apotheker? Ja. Ik zeg, hoe lang al? 20 jaar. Ik zeg, waar heb je gestudeerd? In Utrecht, in Leuven, in Heidelberg. Ik zeg, dat doet niet mijn duurste pleister. Ik zeg, maar hoe moet het op? Waar zit je? De beschrijving zit erin. Vertrouwen. Komt de belastinginspecteur op bezoek. Jupke zit je op een gegeven moment, ik geloof met de helft van overhaal. Ik zeg, dan is het met jou goed. Stiet meneer Pastoor aan de voorste deur. Of ik mij deed aan de gezinsbijdrage. Ik zeg, man, zit je geestelijk gestoord? Gezinsbijdrage. Ik zeg, krijg je soms kinderbijslag? Zeg, kom toch maar binnen voor een tas koffie. Waar is mijn jongste petekindje op bezoek? 8 jaar is hij, zo hoog. We begonnen met meneer Pastoor te klasjeneren. Meneer Pastoor, zei hij, ik vreem met Jacquelientje en we gaan trouwen. Zo zei Pastoor, dat is fijn, maar heb je daar wel genoeg centjes? Hoor zit Jacquelientje, die heeft 10 gulden op de bank staan en ik kreeg elke zaterdag zondagsgeld. Wat fijn, manneke, zegt meneer Pastoor, maar als er dan kindjes komen. Nou, meneer Pastoor, zei hij, tot nu toe hebben Jacquelientje en ik heel veel geluk gehad. Ach, joh. Zo hoog. Hoor, zijn man die is nou ook in verwachting. Ik zeg, wat had het nou het liefste, jongske? Een brugje of een zusje erbij? Nou, zei hij, als een man het kan verdragen, hij gaat net zo keer een crossfiets. Ach, joh. De jongen op vandaag allemaal niet durven te zeggen. Als ik s'avonds naar bed ga, trek me in een duister hoed. Nou, anders gooit een hond de puurt wel voor de ogen. Oh, als vrijgezel praktiseerde van alles. Ik heb vorig jaar nog een cursus gevolgd. Hoe benader ik een meisje? Nou, ik ging daarna eens en naar de bioscoop. Zit er in mijn rij op een hoek een bloedmooi grietje. Afijn, het was nogal een warme film. Dus halfweg ging ik me een glaasje fris drinken. Kom terug, ik zeg tegen dat grietje, zie jij dat die ik straks op het tieren heb gestaan? Ja, zei ze. Ik zeg, dan is dit de goeie rij. Boetst er op straat een vrouwke tegen mij op. Ik zeg, heb ooit wel eens iemand tegen ogen gezegd dat jij zo'n prachtige, mooie, donkerblauwe ogen hebt? Ja, zegt ze blozend. Ik zeg, je broek ze daar verdamme nak. Stiefel ik op een huwelijksadvertentie af. Oh, een goeie vrouwke, een echte, degelijke, echt iets voor mij. Maar lelijk. En ik heb op de cursus geleerd direct de waarheid zeggen. Dus ik zag, wat zie je hier, lelijk. Nou zit ze tegen mij, maar volgens mij heb ik te veel gedronken. Ik zeg, ja, maar dat is meer wel over. Maar ja, toen stond ik er weer alleen voor. En wat doet het dan als vrijgezel? Dan gaat er nou een stamkroeg toe. En een stamkroeg, daar ga ik altijd heen met mijn 2 gezworen, vrijgezellige kamerui. Henk en Lei. Henk, dat is een lollige vent.
En we hoeven maar te bestellen, dan loopt hij al naar de tap toe. En achter de tap, daar staat Nelboet. Kende je die ook? Zeg het een minuut of 2 tegen de jongens, kom er op, juist Toes nog eikens knutsen. Ik zeg Toes, ik zeg tegen de jongen, ik ken er nog een, om te lachen. Weet je waarom dat wij vrij gezellig zien? Nee, zeggen Henkelij. Ik zeg, omdat we schoon elders geen kinderen hebben. Ja, wij hebben ook zo gelachen. Henk te veel van lolligheid door mijn keukenroet. Kijk die boete kijken, pot allemaal zet die is van 2 kanten kapot. Zeg maar alle gekheid op een stukje, jongens, hoe laat is het? Oh, wel is het lui, dat weten we zo, wacht maar. Rent in de boete, giet die op straat keihard stond te zingen. Een vrijgezel die gaat niet slapen. Je kunt mijn goeie buurvrouw kwaad uit de raam hangen. Zeg, wat doen doe s'mergens een veeroor? Dags daarna tref ik met een buurman. Zeg, Jupke, zegt hij, ook nou wat er vandaag is gebeurd. Wordt het is niet hoog tijd dat je een vrouwke krijgt? Ik zeg, dat is wel, buurman. Maar ik zie bang dat ik straks aan een krijg wie jij hebt. Want een goeie vrouw, mensen, die in bed kan spreien en een beetje kan strieken, dat zou er voor Jupke al een beetje op kunnen lieken. En het maakt mij niet uit zo van die moten, als we s'avonds samen maar eens gezellig wat kosten proten. Want anders blijven wij vrijgezellen altijd maar weer bijbestellen. Dus als immers zo'n vrouwke voor mij wet, dan goeie keer de hond ervoor uit bed. Vast van ons. Jupke Dreumel in zijn creatie als de vrijgezel en we kennen hem allemaal, alias Jos Keizers. Jos toost met de prins op de mooie buurt. En dit al gebeurd, huurde ik. En ik heb vanaf deze plaats ook feliciteren, want het wordt een buurt zoals het huurt. Die groeide naar een hoogtepunt. Het wordt mooi te huren ook in het tweede deel van de buurt. Dat de mensen ook dan die lachsalvo's en applaus. En dan is het mooi voor de buurtner zelf een mooi gevoel als je dan merkt dat zijn buurt weer slaagt. En die is geslaagd. Dat kunnen we nog eigenlijk onderstrepen door een geweldig applaus. Jupke Dreumel. En het tweede deel van de avond, dat zal ook wel heel veel mooie dingen beloven. We beginnen zo direct met de nummer 2 van de afgelopen liedjesavond. En dat is dan Felix van Haren, die zal zingen Rustig aan met carnaval. Een klein verzoek, zodanig ligt waarschijnlijk nog meer tempen. En dan kun je dan ook sigaretaansteker, de kerstkist, de luciferkist, eventueel de kerstverlichting aandoen. Want Felix die kan alleen groeien naar een hoogtepunt met zo'n sfeer om zich heen. Felix, succes! Al weken en al maanden voor die dag, dan zoeken we de spullen bij elkaar. En Roet heb ook zo'n fiets met een hoge kraan.
Ja, dat gezoek, dat is een heel gepland. Dan gaan we er met allemaal tegenaan. Het is een prachtig feest, verschrikkelijk vlug voorbij. En de laatste duurt nog bij de kroeg goed vegenwal. Dan gaan we rustig rikken en oké. Het dinsdagavond en ook dinsdagnacht. Dan slaapt ik heel lekker, dan slaapt ik heel zacht. Zo komt de rust in oude ziel en dan leeft er stil de boerenkiel. Dinsdagavond en ook dinsdagnacht. Dan droomde jij al van het volgend jaar. Dan droomde jij al van het volgend jaar. Van s'mergens al vroeg tot s'mergens vroeg. Voor sommigen van ons lijkt dat heel wie. Tot s'avonds laat, nee, niks giet mee te horen. En niet meer het benul van welke dienst. We staan nog wat te lachen om een nakken. Vertel nog even, ver het is gedaan. En dan nemen we een allerleukste drukken. Dan kan ik slapen, rustig slapen gaan. Dinsdagavond en ook dinsdagnacht. Dan slaapt ik heel lekker, dan slaapt ik heel zacht. Zo komt de rust in over ziel en dan leeft er stil de boerenkiel. Dinsdagavond en ook dinsdagnacht. Dan droomde ik al van het volgend jaar. Dan droomde ik al van het volgend jaar. Dinsdagavond en ook dinsdagnacht. Dan droomde ik al van het volgend jaar. Rustig aan met de carnaval. Felix van Haren. Het ging bijna lieken op in de kerst in, maar zover komt het niet, want we hebben alweer een iemand anders die zo daar naar voren komt. Ons eigen lieftalige, charmante Dorothy Cox, want zij wordt uiteindelijk de winnares van de afgelopen liedjesavond. Dorothy gaat zingen voor ons een jaar geleden. Zat ik op voor het eerst. Van iedereen die degene mee het meest. En nou ik weer zie, kreeg ik het warm en koud. En weet ik zeker dat ik nog van nou hou. Ik heb het ganse jaar naar uit gekeken. Ik zie jou toevallig nou weer in dit kleine caféke. Kom de gij maar even doen bij mij, mee. Gij en ik zien dan weer samen wee. Wat heb ik ook toch lang gemist. Toen bij jou is het venster wat er is. Wat heb ik ook toch lang gemist. Toen bij jou
laat u nou vast de avond nimmer gaan. Ik wil hier voort samen met jou blijven staan. Nou ik weer zie, vind ik hoe toch zo leeg. Ik wou dat gever altijd bij me bleef. Ik heb het ganse jaar naar uit gekeken. Ik zie je toevallig nou weer in dit kleine caféke. Kom de gee maar even doen bij mij. Gij en ik zien dan weer samen wee. Wat heb ik ook toch lang gemist. Doen bij jou is het venster wat er is. Wat heb ik ook toch lang gemist. Doen bij jou is het venster wat er is. Oh, ik heb het ganse jaar naar uit gekeken. Zie je toevallig nou weer in dit kleine caféke. Kom de gee maar even doen bij mij. Gij en ik zien dan weer samen wee. Wat heb ik ook toch lang gemist. Doen bij jou is het venster wat er is. Ach, wat heb ik ook toch lang gemist. Doen bij jou is het venster wat er is. Ja, doen bij jou is toch het venster wat er is. Dank je. Dorothy Cox met een jaar geleden. Heerlijk, we hebben even lekker hier met allen door te sjoenkelen op de mooie, ja, ik zou bijna zeggen Frans chanson is denken, maar het is een heerlijke muziek om daar lekker op te dansen. Ik verzoek Dorothy met Felix samen een toast uit te brengen op onze prins, prinses en de adjudante. En intussen dat je ze aan het toosten zien, kan ik toch iets meer vertellen over de cassette. Want op de cassette stonden veel winnende liedjes van de liedjesavond, die opgenomen zijn dus bij Jan Telen. En Jan Telen zelf heeft dus de arrangementen ervan geschreven. En heeft ook voor het orkest gezorgd. Ik kan hierbij vertellen, en dat is ook heel belangrijk, en heel belangrijk is dat de zangers of zangeressen het zingen. Maar er is ook nog iemand nodig die het moet schrijven. Strong in mind, be a man so humble now, a man of men now let it shine.
Geniet van het applaus. Voor degene onder ons die nog niet begrepen hebben, maar dit wordt de Inca-dans. En de Inca's die wonen in Zuid-Amerika. Dat hoort nog altijd bij het Indianenrijk. Het wordt geheimzinnig, het wordt spannend. Want ze voerden ons in die donkere wereld door, in het oerwoud van Zuid-Amerika, bij de Inca-stammen. Dat hebben ze heel mooi gedaan, op een mooie, originele manier. En ik mocht er ook bij verklappen, dat hebben ze zelf ingestudeerd. Maar ik ben nou toch bezig met complimenten uit het strooien. Ik zou ook hier willen benoemen dan ook een Nel Keizers, een verzorgster, die toch altijd als een meulke eromheen hangt en altijd zorgt dat ze er ook mooi erbij lopen. Want kijk eens hoe mooi ze er goed gedost staan hier allemaal. Het zijn toch de goudhaantjes, de goudvingertjes van ons allemaal. Ja, over mode gesproken, daar hebben ze ook nog een vader natuurlijk bij nodig. En de vader is dan de manager Jan Schatterier. En de man die zorgt voor de techniek is Martin van de Kerkhof. Ik zou de prins, en nou in dit geval mocht de prins weer alleen doen. Prins, kom naar voren en geef deze mekjes op de manier zoals het huurt. Een mooie reusje op een reusje. Want de prins is daar intussen weer vader in geworden. En die kan het goed. Deze indianenmekjes, dat zijn allemaal de senioren dansgarden die elke week keihard trainen door in
En dan moet ik even denken, welk zaaltje is het? De Toeter, daar wordt elke week geoefend en gerepeteerd. In Carré, zei Leo. Nou, het is ergens een Carré hier. Als je hier mag optreden, dan wilde we in een Carré staan. En ik kan hierbij vertellen, Daan, dat er heel hard gewerkt is om zo'n dans in te studeren. Dat is niet iets van de laatste weken. Dat is een kwestie van al een half jaar, misschien nog langer van tevoren, op die planken bezig zijn. Klopt dat, Yvonne? Zeker niet. En het is zo. Ze stonden er ook mooi bij. En ik vind ook wel dat jullie zeer zeker dat Ruurtje verdiend hebben. Want zo dadelijk zal ook in de foyer voor jullie een erewindje klaarstaan. Want het erewindje, dat is natuurlijk heel hard nodig. Want het is ontzettend energievretend. Het is echt, heer, stonden ze echt te dampen en te hijgen, een beetje te komen. En dat kan zo dadelijk lekker in de foyer. Op de gezondheid van ons allemaal. Prins Piet, heeft nog een speciaal... Oh, zo hoorde het ook daar natuurlijk. En dat is ook, zo te zien is dat ook, de leidster van de groep krijgt natuurlijk een speciaal bloempje erbij, dames. Ik verzoek jullie zo dadelijk, dames, met de ceremoniemeester Leo naar onder te gaan. En Leo zal op die manier, op een originele manier, zal hij dus op Indiaan op oorlogspad gaan. Let op, Leo, hij heeft zijn eigen show op dit moment. Hij zal zo dadelijk vooraf gaan op oorlogspad met Leo. Hou hem in de gaten. Buutmars, alstublieft, Ger. Oh, ze hebben hun eigen muziek. Goedenavond, Drummel en Drummelinnekes. Wij zijn blij dat wij hier weer mogen komen. Dat wij vooral proberen iets leuks te brengen. En we beginnen gewoon, ik heb het op het bordje al gelezen, de bedplank. Ja, laat maar gaan zijn. Een technische storing. Zo klinkt het dan beter. Ja, hier stiert Thijs en Cor en Toen. Joch Heidi, joch Heida. 3 schon jongens en zo gewoon. Joch Heidi, Heida. Maar din door met die rare kop. Let er maar niet op, maar dat is Rob. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de bedplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de bedplank aan. En met verbazing hebben wij vanavond het een en ander gehuurd. Voors Paul heeft heel veel bijgeleerd. Joch Heidi, joch Heida. Je kunt wel zeggen hij is bekeerd. Joch Heidi, Heida. Of misschien is het een heel groot wonder beneden het bij een vocht onder. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de bedplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de bedplank aan. Trouwens, wat ook haast een wonder is, Cor, je komt er dagelijks neven, hè? Zie de Loeverstraat die reed. Dat rond geval door. Wat wordt dat eigenlijk? Dat glazen ding door. Dat glazen ding, ja. Ik denk een overdekt terras verklinkt dat in een iedere scheet zo'n tent moet neerzetten. Ah, mende dat werkelijk? Nou, het zou kunnen. Ja, volgens mij klopt dat niet.
Ik heb een idee, hij zit er toch integraal op de kabel, want de Rosa is dat heb je misschien wel gehoord. En daar maken we een prijsvraag van. Oh, dan kunnen ze gewoon... Kunnen ze bellen naar het gasthuis. Oh, dan sluiten we gewoon een telefoon Ja, aan. we hebben een telefoon bij ons, hè, dus wie verwacht toch telefoon af en toe, dus. Kijk, voor allemaal die optredens die we nog moeten doen. Kijk, minder dat die goed aangesloten is. Ja, ik heb een spoedcursus bij de PTT gevolgd, dat kunnen we wel zeggen. Dus, weet ik het nummer, want dat is wel belangrijk. Ja, 3672 met een achtervuur. Oh. Oeh, dat is een vlug, hè? Wat verrek, ze bellen al. Kort Kuppers de Waastelvot, hè? Oh, niks met dat ding door. Nee. Of toen een klappersheer is. Die is er, ja, dat heb ik Of ik dat zou kunnen doorgeven. Ja. Dat hij godverdorie die stien kunt brengen eindelijk. Oh, dat zou je kunnen, ja. Ja, hij zal het al weten. De wereld schrouwt, de wereld rouwt. Geurt ze in de voegen kraken. De wereld bukt, de wereld kukt. Van alle rotzooi die wij maken. En deze stichtelijke woord slaan op de zuringspiel. Die ze nou voor 22 miljoen gulden aan het camoufleren zien. Op de zuringspier leed onze rotzooi. Ja, misschien nog meer als 100 jaar. En we wisten al, toen we het brachten, voor ons kinder wurde den gevaar. Maar we dachten, wat kan het verrekken? Kunt er iets, dan kunt er rot. En we zeggen, nou was ze het vragen. We wisten toen in Horst nog van geen kwaad. Amerika, ja Amerika, over de piel die ik motte door. Oba, ze maken het heel mooi, verstoppen onze knoeierskinderen later. Die zeggen wat een flater. Oké! Amerika, ja Amerika, over de piel die ik motte door. Oba, ze maken het heel mooi, verstoppen onze knoeierskinderen later. Die zeggen wat een flater. Ons kinderen later, die zeggen. En wij zitten met de kater. Telefoon. Met wie? Wie is het? Oeh, dat is moeilijk. Dat heb je gehuurd. Heb je dat gehuurd van Dekker van het Hout? Oh, dan zou je toch wel voor door de week de mis te doen. Oh, het wordt de Sint-Lambertuskerk daar. Café Sint-Lambert. Oh. En dan wil je dit het Lambertus kapelke maken. Oh, dat zou je kunnen. Het is genoteerd. Margriet, Libel en Story, Privé en zelfs Flair, ze hebben allemaal één ding gemeen, namelijk de horoscoop. En nou het nieuwjaar weer zo vers is, zit ik natuurlijk ook benieuwd hoe het met Ooststerrenbeeld zit. Trouwens Thijs, hoe ziet het met Ooststerrenbeeld eruit? Met het min? Ja. Dat is toes. Ik lees altijd in de horoscoop, week op week, mijn levensloop. Mijn vrouw die gelooft daar heilig in, maar ik trap daar mooi niet in. Nee. Ja, dat zeggen ze allemaal. Ja, maar kun je dat min of meer bewijzen? Ja, dat wil ik net gewoon vertellen. Ik ben een kreeft en daar staat bij, de liefde is deze week voor mij. Daar had ik ga niet op geteld, mijn vrouw die is krijk ongesteld.
En toen is een waterman. Ja, dat klopt. Heb ik klopt. nog gezocht in een agenda. Klopt. Toen. Is je de naam waardig? Toon, dat is een waterman. Die is deze week heel veel van plan. Hij krijgt een droomreis op de Rijn. Het zal de Meulenbeek wel zijn. En Thijs, Rob, dat is een weegschaal. Ja, weegschaal, dat is apart. Onze Rob is een weegschaal, die krijgt een hele erge kwaal. Hij heeft van de Bazelvot de spijt, hopelijk raakt hij aan de scheid. Zeg Thijs en Cor, wat is Cor eigenlijk? Cor is de stier van de Bazelvot. Bij Cor daar staat, hij is wel stier, maar geeft om de liefde has niks meer. Tini is niet meer content en zoekt deze week een lollige vent. Henk is een lollige vent. Henk is een lollige vent. Elke dag en elk moment is ze door mij content. Thijs, en die sterrenbeelden die ik nou nog niet genoemd heb, bijvoorbeeld die mensen in de zaal die... Ja, noem eens. Wat hebben we vergeten nou? Ja. Wat zijn wij vergeten, Nacht? Oh, de maagd ook, ja, maar dat komt op het eind. De vissen, ja, de vissen. De vissen, ram en schorpioen winnen in de lotto 1 miljoen. Halle! En bij de maagd, daar luidt de tekst. Het blijft behelpen met de seks. Oh, keizers, ja, keizers, ja. En OID wordt een openbaar. Je bedoelt gewoon een pishuisje. Ah, het zou je kunnen. Oké, je huurt nog wel van ons. Dat is goed gereageerd. Oh, mag ik ook even aanpakken? Ja, natuurlijk. Ja. Wazelvot, hè? Met wie? Oh. Sorry. Een doeve koe voor boertshaai. Dat geeft het toch niet? Dat geeft het niet. Zoals meestal hebben we ook iets serieus en dat is een nostalgisch stukje. Voor de mensen die geboren zijn tussen, nou ja, die de 50er jaren nog kennen, willen we gewoon even de tijd terug in herinnering brengen. En daarom het liedje de herinneringen aan de 50er jaren. Gehuurde via Polygoon, een eens en wat er was te doen. Jaren die ik nooit verget. Als jongens weg uit Indië terug, de watersnoet achter de rug. Abel Enstra was verdet. Drees kwam met zijn AOW, de grootste luxe was tv. De weg was nog van gruis en keien. Klompen maakten ze op moord, kruiers schoeiden op de straat. Peenrod stong, beschijven weien. Het waren hele schone jaren. Als je er weer terug nog kijkt, er waren toen has geen problemen. Misschien dat alleen maar ligt. Met passen droegen ze een pek, pakte alles nog in zek. Zaterdag straalt in de kuip. De boerenmeiden aan met zicht, op straat kwam hier en door en licht. Nog beneden nachten duur. Je hebt de Solex en muskiet, af en toe patate friet. Er was nog groot verschil in standen.
Met vaste vilde van de groot, de stoers die prekte overgroot. Een kind te vroeg, dat was een schande. Het waren hele schone jaren. Als je er weer terug naar kijkt, er waren toen haast geen problemen. Misschien dat alleen maar ligt. Beginnen goeven toen nog les. Je hebt een vroepel voor de wes. In de gooie kamer stond de fiets. Den hoerenhoed op het heilig hart. Al de mensen drogen zwart. Korenzeiker is nou iets. De bessems worden nog van hij, bruutjes in processie mij, zo zien er nog veel van die dingen. Ik vulde mee als kind zo vrij, die jaren zien al lang voorbij. Het zien heel mooi herinneringen. Het waren hele schone jaren. Als je er weer terug nog kijkt, er waren toen haast geen problemen. Misschien dat alleen maar ligt. Misschien dat alleen maar ligt. Telefoon. Wazel, wat een kortkubels. Versta je wat niet? Een kiosk voor het dreumelkoor, de hofzangers, de hofkapel en dan ook de kaartjes verkopen voor de zittingsavonden doorvoort. En nog een ander idee. Theekleven, kapsalon. Voor ronde kapsels. Oh, dat kan. Ronde modellen, dat kan. We bellen nou al. Wat nog? Verdomme. Laat me jongens, man. Laat me jongens, je als leven. Hallo, met de wazelvat in het gasthuis. Hè? Wat? Die versta ik niet, die praat Hollands. Cor Kuipers van de Wazelvotjes. Hallo Corrie, het is hier met Frank. Frank? Wie Frank? Ja, Frank Govers, je weet wel van de natuurlijke kleuren en van robijn, fleuren en fijn. En Frank, en? Nou Corrie, luister eens heel even, we hebben binnenkort een feestje bij ons op het strand, hè. En dan zijn wij, nou dat gaat er namelijk vrij natuurlijk aan toe hè, op het strand, zoals je misschien wel weet. En dan zijn we eigenlijk op zoek naar een leuk orkestje. En dan hadden wij gedacht aan de Wazelkontjes. Maar ik moet er wel bij zeggen, je moet het wel durven. En durven, wat nou, is dat kijk, durven? zoals ik al zei, het gaat er vrij natuurlijk aan toe. En ja, die kleertjes die jullie allemaal zo fijn in robijn, fleur en fijn gewassen hebben, nou, die kun je helemaal thuis laten. Nou Frank, sorry dat je mij zo overvalt, maar daar kan ik niet zo antwoord op geven. Ik wilde over democratisch met de Wazelvotten overleggen en dan bel ik ook wel terug. Oké, dat is goed. Dag. Dag Frank. Ja, Thijs, juist. Dus. Jongens, jij hebt een telefoontje meegekregen. Wat doen we dan mee? Thijs, wat is jouw persoonlijke mening? Nou, als ik er zo over denk. Ja, ik zie totaal geen problemen, want ik heb een goed instrument. Dat hang ik een beetje naar onder, zo krijg voor mijn klein testament. Trouwens, Want wij zien al toch naks geboren.
Heer en door wat gaat er geworden? Toon, wat is ook persoonlijke mening in deze delicate kwestie? Nou, vraag het maar eens aan Rob. Rob en Oda. Ja, dan zal ik wel eens heel even uit de deuk door. Luister maar eens. Och jongens, ik heb geen moeite, want ik sta dan toch eerste klas. Ze mogen nog meer rustig kijken, daar hangt toch precies mijn bas. Want wij zien al toch nachts geboren. Alleen Heer en door wat gaat er geworden? Toon, twee zien er vast voor. Wat is ook? Ik heb de oplossing, denk ik. Ja, met de leeftijd? Ja. En ik kan de riem langer maken. Dat gaat goed, al is het een geplaag. Dat kunt precies op goeie huurte. Het breedstuk van mijn gitaar. Want wij zien al toch nachts geboren. Alleen Heer en door wat gaat er geworden? Zo jongens, 3 man van het trio zien voor. We zijn compleet, hè, Dat is rond. Ja, kom. Wat kom? Ik ben hartstikke gek. Wat, hoezo hartstikke Nee, gek? jong, kom man. Wat, zeg het eens. Nee, jongens, gij kunt mee de pot op. Al is de van mij gaarne klein. Ik sta over aan mooi te kijken. Met zo'n klootgaat in de tamboerijn. Kom op, man. Want wij zien al toch nachts geboren. Alleen Heer en door wat gaat er geworden? Alleen Heer en door Ja, wat? Doen we dat? Natuurlijk doen we dat. Dat zei je ook kwaad. Maar dan wil ik toch wel eerst oefenen bij Nellegraad. Frank belt, denk ik. Frank zal dat wel zien. Zal hij wel zien. Och, je had een idee voor dat ding door. Oh, zie je wel eens. Ron Kruitser, een dipendans. Och, geen apparaat, geen investering voor de oogmetingen. Dus als je door de moor kunt kijken, heb je geen bril nodig. En als je er... Ja, het zou je kunnen. Met Pasen, met Pinksteren en eigenlijk het ganse jaar konden ze tegen de Pruisen die over de autobanen naar de kusten scheuren. Jawohl. En toevallig op dit moment stiert er precies een Pruis neven mij. En dit kan ik dat misschien veel beter bruggen. Ja, dat ben ik. Herr Pruis, Ja. kunnen Sie etwas erzählen über immer der Flucht naar de Küste? Nach die Kuste. Ja, das kann ich. Wie geht das? Jetzt? In der Praxis. In der Praxis. Immer das Gleiche, ne? Immer den gleichen Vorgang, ne? Die kommt auch immer nach der Küste dort. He? Allein der hat keine Mercedes und ich schon. Der Mercedes wird geleihen. Strandstuhl und eine Kratte Bier. Zuckermilch und frische Brötchen. Sonnenöl und noch viel mehr. Auch das Windschirm und der kühle Box. Und Vatis Hose für ins Bad. Aber gar nicht zu vergessen, den schönen eigenen hausgemachten frischen Kartoffelsalat. Und dann geht es nach die Küste.
Vati, Mutti, Claudia, Wolfgang und die Susi und Helmut fahren rasch nach Scheveningen, weil es von die Mutti Mut. Und so hart als het maar kan, fahren sie über die Linkerbahn. Und dann hört man Mutti singen. Und die Sonne scheint so schön in Scheveningen. Jawohl! Und Herr Prüß, können Sie auch sagen, was Sie dort gemacht haben? Ja, sicher. Jetzt? Ja, jetzt, ja. Sie sind immer. doch zufällig hier, ja? Immer das Gleiche, ne? Immer den gleichen Vorgang. Auf das Strandnet angekommen, kommt der Regen, dat is echt. Schnell das Windschirm aufgesassen. Scheiße Wand, das Ding das leckt. Susi raselt in ihre Badpak. Sie verreckt Hos von der Geld. Und den schönen, eigenen hausgemachten frischen Kartoffelsalat. So ineens in het Scheveningse Sand. Toffel. Das ist doch schade, Herr Preuß. Schade, scheiße ist das. Die Mutti war stinksauer, ne? Und dann, wie geht das dann Dann, weiter? was die Mutti gesagt hat, ne? Gleich wieder zurück nach der Heimat. Bei uns hat die Mutti die Hose an, ne? Und wieder den gleichen Vorgang, ne? Der Mercedes wird geleihen. Strandstuhl und eine Kratte Bier. Zuckermilch und frisch alte Brötchen. Sonnenöl und noch viel mehr. Auch das ganz kaputte Windschirm. Und Vatis Hose für ins Bad. Und was wir so mal liegen haben lassen. Den schönen eigenen hausgemachten, frisch mit Scheveningse Sand gefüllten Kartoffelsalat. Und dann nach die Heimat, ne? Vati, Mutti, Claudia, Wolfgang und die Susi und Helmut fahren rasch nach Kaltekirche, weil es von die Mutti Mut. Und so hart als het maar kan, fahren sie über die Linkerbahn. Und dann hört man Mutti singen. Immer dieselbe Scheiße dort in Scheveningen. Wel gek van dat ding. Dat doe ik volgend jaar ook niet meer. OID, had het al in de echo gestaan. Ja, dat is possible. Dat is possible. Gewoon al die jaarsdag alle rotjes ophalen en daar precies om 12 uur met een lucifer. Ja. Nou, daar kan ik mee bij aansluiten. Ik geef hem een grote kans op de prijs. Dat vond ik een knal idee, vond ik dat. En het laatste liedje, dat is een heel serieus liedje. Het is namelijk zo, we hebben de 06-lijnen gekend ze. En toen had een keer, toen Anne naar de gymnastiek was, stiekem 06 gedraaid. Zo, hè? En dat is een heel verhaal, maar toen kan het beter zelf vertellen als ik. Dan Ja. is het ook niet gelogen. Dat kan ik beter zelf doen. Ik belde 06 en kreeg Wanda. En ik vroeg toen aan toen, en hoe Anna? Ze ging mee toen direct aan het schrijven. En vroeg of ik kwam en wou blijven. Nou, ook kennende toen heb ik er heel lang over nagedacht. Niks, geen moment. Ik ging toen met die naar die Wanda. En wist er toen ook
Oh, Anva? Nee? Ze maakte de deur voor mij open en vroeg direct, geblieft hij toch slopen. En was het fijn, lekker alleen, bij Wanda te zijn. En heel mooie bieren. En was het fijn, bij Wanda te zijn. Ze trok mee toen direct naar de veranda. En wij ze er toen drek Anda. We waren nog amper door binnen, toen wij ze al direct kon beginnen. Dan leed hij er dus geen graas over graaien. Hij er geen graas op staan. Ze waaien toen ook in de panda. En miste gij toen ook, oh Anda? Niks. Ik hij met u heel wat te stellen. Ik hij al lang spiet van het bellen. En was het fijn, Het was wel fijn, bij Wanda te zijn. Ze kreeg me wel klein. En was het fijn, bij Wanda te zijn. Toen moest ik nog op de divanda. Die ging er toch wel flink Anda. Ze zagen geen ziet en de slomen. Straks had het tijd voorbij te komen. Toen en dan zullen toch wel ontzettend muziek geworden in uw gezicht, of Dat niet? kan je wel vertellen. Ik zag op het laatste gewanda. Schei uit en bel Anna. Mijn dub haal ik echt niet meer open. Bij mijn aan kan ik niet beter slopen. En was het fijn, lekker alleen, bij Annie te zijn. Bekende bien. En was het fijn, weer bij o Annie te zijn. En gelukkig barst ze die van de kop in. Dankjewel. Ga zien. Zugabe de Wazenpotten. Gast, hoe zwaar wordt hè? Of ik meteen naar huis wil komen? Nee, we moeten nog een toegave doen. Maar ik ben zo toezuur, zo ongeveer. Ja, zoiets wie gisteren. Dat hè, als het uitgezonden werd, hè, dan. Je hebt het allemaal wel eens meegemaakt. Dat ze zeggen tegen jou, geen liek zuiver op D of op D. Ja, dat klopt. En meestal kun je er wel vrede mee hebben, maar soms hebben we ook de situatie dat een andere iets heet, waar je verschrikkelijk een hekel aan hebt. Dat klopt. Nou, en wij hebben vooral een voorbeeld, dat geldt voor ons, maar dat geldt ook voor jou. Want waar lieken we je meesten op?
loop ik weer door Artes en zee en een baviaan. Dan vul ik net als jij al te sterk verwantschap aan. Het is wel even zoeken, maar als je maar goed kijkt, dan is er altijd ene die sprekend op olie. En die oerinstincten komen het meest naar voren als je 's morgens wakker werd, uittrekt, door de hoor krabt en ik er flink gapt, dan herkende we gans bij over elders. Als ik mee uitrek en is flink mot gapen, dan denk ik altijd, we komen van de apen. En krap ik mee en ook nachtduchtig door de hoor. Dan wil ik het zeker, maar ik heb nog één bezwaar. Het figuur en ook de kleur ving ik neer op. Maar ik schaam me voor zo'n vieze nakse vod. Ja, dat is de ellende die wij altijd constateren, dat die apen zo'n vies vod hebben eigenlijk. Je moet eens goed opletten, ze kieken nou al aan. En denk je dan aan vroeger, dan kennen ze over. Bij ons zien er verschillen aan boek en bier en kop. Bij Rob de liet dat anders, hij liekt er nog krek op. Als ik mee uitrek en is flink mot gapen, dan denk ik altijd, we komen van de apen. En krap ik mee dan ook nachtduchtig door de hoog. Dan wil ik het zeker, maar ik heb nog één bezwaar. Het figuur en op de kleur ving ik neerrot. Maar ik schaam me voor zo'n vieze nakse vod. Deze bed past ons allemaal. Ja, lauw loenen. Blijf. Die polities van tegenwoordig, die kunnen vergelijken met een regenboog. Die komen allebei als gedonder voorbij is. Toen kom ik me net over de Melderse weg te gereden. Je liet aan de man op de weg. Ik zeg, wat is hier gebeurd? Ja, zet je dat weet ik ook niet, ik lig hier ook nog maar net. Waar hij mee met een auto frontaal tegen een boom gebotst. Ik zeg, wanneer is hij geboren? In 1913 zegt hij. Ik zeg, oh, met 80 tegen een boom, hè? De auto totaal los.
Heb ik hem het rijbewijs gecontroleerd? Ik zeg, alles is in orde. Ik zeg, rijd maar door. Ja, politie, dat werd niet zomaar. Er werden veel gekeurd. En bij mij was dat zo gebeurd. Want een dokter die zei tegen mij, op de hurken zitten, uitkleden, omdraaien, bukken, goedgekeurd. Ik zeg, dat had hij ook wel erg in mijn gezicht kunnen zeggen. Hij had vanmorgen al ontlasting gehad, zei hij. Ik zeg, nee, hier een bordje pap. In de kamer hierneven staat een fles, zei hij. En wilde die even volmaken. Ik zeg, van hier, goed. En als toekomstige politie, we moeten wel van de goede kant laten zien. Want ik kwam en ik hoorde wel in een kamertje. Toen riep ik al tegen hem, heb je nog een fles? Ja, en wat weet je allemaal meemaken als politie? Vanmiddag belde nog een vrouw op. En toen zei ze tegen mij, politie, zei ze, we wilden het zaakje van een buurman. Hij is grondig onderzoeken. Want volgens mij zit er een luchtje aan. En vanmorgen komt er een man op het bureau, doet mij een foto in de hand. Mijn vrouw zei die spoorloos verdwenen. Ik kom aangifte doen. Ik kijk naar die foto. Ik zeg, zet het even wel doen. Ja, en fietsen werden er gejat, mensen. Fietsen werden er gejat. Je moet eens van de aardigheid komen kijken. Hoeveel dat ik er toe heb staan. Ja, de zondagavondnacht. Je komt er een man uit het café. Die springt op zijn fiets. En zo komt hij op mij aan. Ik zeg, halt, meneer, u zwaait. Ja, zeg je, dat klopt, maar niet tegen nou. Nou, hij geen spatbord op de fiets, je geen vuur- en achterlamp, je geen bel, geen reflector. Ik zeg, ik moet nog een passage maken van 120 gulden. Want de fiets is lang niet in orde. Begint je mij niet een keer te lachen. De politie zegt, je moet eens kijken. Dan komt er een aan, die heeft helemaal geen fiets bij zich. Ja, dat processen maken, dat heb ik in Amsterdam geleerd. Dan word ik de eerste dag de straat opgestuurd met zo'n bonnenbuksje. En toen zei mijn chef, tot 4 uur processen maken. En na 4 uur eerst de kas opmaken. Nou, en ik de straat op en ik doe wie schrijft, die blijft. Maar om elke avond na 4 uur eerst de kaas op te maken. De eerste week waren al 7 kilo weggekomen. En na 3 weken ging de telefoon. En toen zei mijn chef, ik heb u hier al 3 weken niet meer op het bureau gezien. En uw salaris liet hier ook nog. Ik zeg, krijg toch nog geld voor ook nog? Ja, zo kregen we in Amsterdam een melding dat ze een pandwooi gaan kraken. En ik met mijn collega erin. En we waren net op die toer, want mijn collega die ging in de deuropening staan. En ik achter de deur.
En toen zei hij nog, jullie komen er hier niet in, zei hij, over mijn lijk. Nou, en die gingen toch met 100 man over hem heen. 6 weken had je in het ziekenhuis gelegen. Op kamer 258 tot 260. Ja, door in Amsterdam, er was een criminaliteit. Daar heb je nog een gevecht gehad tegen die verdovende middelen. Daar was hash niks aan te doen. Zo kregen we door een melding dat er een café-ruzie was op de Zeedijk. Nou, en wederhin. En toen we door de Zeedijk opdraaiden, toen zag ik nog dat ze zo'n maanden boete smeten. Hij stond op en weer naar binnen. Voordat we door waren, hij nacht 2 keer boete gelegen. Ik zeg, man, als we hier binnen niet moeten, dan gaat het toch niet meer naar binnen toe? Ja, zeg ik moet wel, want ik ben de kastelein. Nou, we weten naar binnen. En de loog rennen met een mes in de rug. Ik zeg, doe het pien? Nee, zit je hier als ik lag. En door hij is er ook nog in geschoten. Want ik belde die vrouw op. Ik zeg, oh, een man die is aangeschoten. Alweer zit ze. Ik heb hem nooit anders gekend. Ja, door in die roze buurt moesten we ja met geweer in de aanslag lopen. Want toen kwam ik eens een vrouwke naar de deur toe en toen zei ze tegen mijn agent, zei ze, kom maar even naar binnen. Want binnen is het zo gezellig. Ik zeg, als het binnen zo gezellig is, ik zeg, we komen geen aan de boete doen. Toen kwam door een man naar boete toe en dan had je Mekken in Eva's kostuum op de nek zitten. Ik zeg, halt. Ik zeg, ik moet hem een verbaal maken wegens openbare dronkenschap. Ja, maar zegt de politie, ik heb helemaal niet gedronken. Ik zeg, nee, ik zeg, maar je hebt wel een stuk in de kraag. Ja, en nou ben ik wat bij de politie in Horst. En nou heb ik vandaag die een hond bij mij. Maar want mijn baas die zei nog 2 witte mieren zien. Ja, want er stond een advertentie in de krant. Gratis af te halen, levensgevaarlijke boef. Nou en ik erin. Nou en de hond die ging toch de kier, kan ik goed zeggen. Want toen zei die man, door durft niemand bij in het hok zitten, alleen mijn vrouw. Nou en die vrouw die ging het hok in en de hond die lekte die vrouw door het gezicht en over de hand en over de been. En toen zei de kerel, durfde je dat ook, zei hij. Ik zeg, ja, ik zeg, hier geen zelfs, maar hier is een hond in de kuur. Ja, want mijn chef die zit nog te zien tegenwoordig, hond zit je die zien slummer als een baas. Ja, ik zeg, zo'n hond heb ik ook gerne. Blijf. Uit jok niet, wat vergeet je. Maar mij kwam in de goede wel in Horst. Toen kreeg ik al de eerste zaak te behandelen. Inbraak bij juwelier Geurts. Door hij zijn kwak horloges weggehaald. Nou, dat ganse hekwerk, hij is weggehaald met een olifant.
Want ik zeg tegen die vergaars, ik zeg, wat waren het voor een olifant? Een Indische of een Afrikaanse? Wat is het verschil, zegt hij. Ik zeg, een Indische, dat heet van die kleine oren. En een Afrikaanse olifant van die grote oren. Oh, zegt de vergaars, dat kon ik niet zien, want jij een nylon over de kop. Zien we die loertjes nog terug, zegt hij. Ja, ik zeg, zonder buntje denk niet. En toen zei mijn chef, je moet inderdaad op het spoor komen en dan moet hem schaduwen. Maar om op dat spoor te komen, ik naar Zevenum toe. En door het spoor op. Richting Deurne. In Helmond aan het kamp. Daardoor kwam ik hem tegen. Maar met de zo dik op het verkeerde spoor. Ik door naar Eindhoven. Mee door gedraaid. En toen kwam ik in Amerika. En toen was ik het spoor kwijt. Ja, en toen was ik goed gerangeerd. Ja, dat veld tegenwoordig ook tegen om iemand te schaduwen. Vooral als de zon is schijnt. Ja, en nou heb ik ook soms nachtdienst. Maar van de week reden we hier in Horst de verkeerplaats op. En toen zag ik in een hoek zo'n grote Mercedes staan. En dat is direct verdacht, hè. Weet een auto goed? Ik schiet met die zaklamp in de Mercedes. Ik zeg tegen mijn collega, ik zeg, toch, ze willen wel dik een auto rijden. Maar ze hebben nog geen box voor de kont. Ik maak de deur open. Ik zeg tegen die man, ik zeg, waarom doe je dat niet toe? Ja, zegt je man dat mijn vrouw dat grootste vinger. Wij lopen terug naar de politieauto. Huur ik nog net de mobielefoon. Onze chef. Agent van Helden zegt hij, ik heb al 3 keer gedrukt. Maar er komt niks. Ik zeg, je ziet een grote kerel. Ik zeg, nog even doorgaan, dan moet het zeker lukken. Ja, en zo hij weer met de kermis, hij weer verkeerscontrole. En ik haal direct een auto aan. Ik zeg tegen die vrouw, ik zeg, mevrouw, 1 koplamp doet het niet. Welke zit ze, die van voor of die van achter? Ik zeg, stap maar eens even uit, want ik wil hem een 3 oog ook wel eens zien. Onbeschofte vlegel, zegt ze. Ik zeg, of heb ik gedronken? Ja, zegt ze, 20 glaasjes. Ik zeg, we hebben die gehad. Ja, zegt ze, in het gasthuis. Ja, ik zeg, daar ren me door, want die glaasjes die ken ik. Lopen we s'nachts nog door Horst met de kermis? We vingen weer een dronken man voor Desperado. Ik zeg tegen mijn collega, ik zeg, noteer even, dronken man gevonden voor Desperado. Hoe schreef de Desperado, zegt hij. Ja, ik zeg, dat weet ik ook niet. Ik zeg, kom, dan leg hem voor Jan van IJssel neer. Wie wil hem oppakken en die maakt me toch een kabaal? Ik zeg, kom, dan breng hem naar huis, dan zien we er vanaf. En op een gegeven moment zegt hij, hier woon ik, zegt hij. En als je het niet gelooft, zegt hij, kom maar met mij naar binnen. Want een televisie in de stiert is van mij. En als je het niet gelooft, zegt hij, kom maar met mij naar boven. Ik met hem naar boven. Dat bed, zegt hij, wat hier stiert, dat is mijn bed.
En die vrouw, zit je, die erin leed, dat is mijn vrouw. En die man die er neven leed, dat ben ik. Ja, zo moeten we soms mensen helpen. Want ik liep van de week naar de Horst te surveilleren. En toen kwam ik bij de Nida. En dat doet me zo'n klein jongske en een gulden in de hand. De politie zegt, je haalt me binnen in zijn pakje kogum. Want ik durf niet. Ik zeg, waarom niet? Ja, zegt je, zijn pap die zegt altijd dat die grote winkels die kleintjes allemaal kapot maken. Hier stond vanavond en de politie in de ton. En vanavond slinger ik niemand meer op de bon. En als ik met carnaval het sluitingstijd controleer, dat begin ik 's middags om 1:04. Mensen, ik vertrek nou gauw. Maak lol en plezier. Maak het niet te bont, maar ook niet te blauw. Vastenavond samen. Humor, zang en alles wat overal uitgestrooid is, zou je het Reubelkoor ook her hebben dat je ook even naar uur luisterde. We gaan lekker gezellige liedjes voor ons zingen en we doen dat onder leiding van onze dirigent Stalt Kruisberg. En onder begeleiding van de man achter de trekbuil, Jos Hoebers. We gaan beginnen met een liedje over, 2 liedjes eigenlijk, over de schoonste tijd die het jaar ons te bieden heeft. De eerste schoonste tijd voor ons is natuurlijk de carnavalstijd. En dat liedje dat is getiteld Olé Fiesta, Carnaval. En de tweede tijd, ook heel schoon, de vakantietijd. Fiesta, carnaval, Rio in het plein, oh wat is dat fijn, lekker hossen met signaal. Hossen op het strand in dezelfde boot, lekker mij jong kan geen woord. Ja, Jan, ik kom naar Holsweg terug. Ik word al jaren weg. Ik word op slag met gans verrukt. Ja, luister wat ik zeg. Hij zocht zich hier zien al de vlam, maar vond dat mag je niet. Dat geeft toch niks af toen zijn man te zien dat bij de vlieg. Maar Jan lag tegen mee. Ik zoek mee wat en nu. Olé, olé, fiesta, fiesta, carnaval. Rio in het plein, oh wat is dat fijn. Lekker hossen met signaal. Hossen op het strand in dezelfde mond. Lekker mij jong kan geen kwaad. Het pilsje smaakte een bergboom. Ik woon al goed op gang. Een lekker ding dat bij hem zo kreeg hij toen in de wang. Nou luister wat dat meg is aan, geen vriend toch zeker braaf. Die wijnsjes moet ik niet, maar andere ruikt ik er toch maar vanaf. Maar van jou weer opnieuw, dat wordt toch niks voor mij. Olé, olé, fiesta, fiesta.
schoonste aller tijden. Vakantie, die het ons al wat schoonste bieden. Vakantie, die vult de goud vergiet. Ik zou zo kennis niet van hoe zo vind ik op, maar het nog nooit gedaan. We huren dan maar weer dezelfde bungalow en kom er dan maar weer naartoe. Dit liedje over de vakantietijd was eigenlijk maar de inleiding over een liedje wat wij nou gaan zingen. Want dat vindt zijn oorsprong in de vakantietijd. Toen waren er een paar van Oost-Dreubelkoor, die waren in zo'n vakantiebedrijf, hier in de buurt van Horst. En later is daar nou een stel heel bekende zangers tegengekomen. Wat dunkt u van Heino, die was daar. En Baby Kraft was er ook. En Ivan Reprov. En wie vroeg natuurlijk direct van, kunnen die mij naar Horst komen als wij daar zitting hebben? En jawel hoor, dat duizen en wachtzag Koos Albers, ik fiets ook mee. Nou, we gaan de eerst 4 liedjes. Die werden gezongen door beroemde persoonlijkheden. Ik heb ze net opgenoemd. Ze gaan het zingen over Horst, over Roos, over Rouw. Als het zomers vroeg een veerode zon weer op hier en de ganse plak weer vol met asperges stier, zal die straks voort moeten blijven staan, ja staan. Met het steken is het voortgedaan. Hij wordt een plein, waar ik ook langs kom, staat dat plein. Al wat je ziet, breinderij, een lekker hapje met een ei. Prei hoort bij mij.
dat is het liefste wat ik eet. Maar na het maal, dan komt de kwaal. Dan moet ik zoveel, dan moet ik zoveel, dan moet ik zoveel en ook gauw. Zoek nou wat geluk, kwam ik op tegen. Geen wordt nogal wat schoon en opgelegen. Ik word al gauw knaps weg van op, dat wil ik niet. En ja, toen zag ik, blijf maar weer mee.
het allemaal heel goed meegezongen. En nou kunnen luisteren naar een liedje dat Fred van Eerven als solist gaat zingen. En die Fred die gaat zingen over zijn buurvrouw. Die buurvrouw van Fred die kan namelijk verschrikkelijk goed zingen, maar alleen als ze in bad zit. En het liedje is getiteld Het Bubbelbad. Als de buurman van huis is, dan liet zijn vrouw altijd in bad. Bij de buren, dat kun de huren, daar stiert een bubbelbad. Ze lieten zingen in het bubbelbad. Als de buurman van huis is, mis ik toevallig altijd wat. Bij de buren, dat kun de huren, door liet zijn vrouw in bad. Kijk ik hier even door het sleutelgat. Bubbelen dingen in het bubbelbad. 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 Het bubbelbad.
Wat en de ogen, zoals vanavond moet ik ons zingen. Wat en de ogen, zoals vanavond moet ik ons zingen. Even zijn alle artiesten naar boven komen. Kom terug, draaien, graag lang.